Hey YouTube, welkom terug bij een nieuwe review. Het is tijd voor alweer een bier van Frontaal uit de serie For the Love of Hops. De blauwe editie, een West Coast IPA. Hij is 5%. Ik zal even lezen wat erop staat. Ready for a crisp West Coast IPA. Yes, we also like some bitterness in beer. Not every IPA must be tropical and hazy, right? Zeker waar. Ingrediënten zijn water, gerstemout, roggen, hop, gist. Welke hoppen ze hier dan voor gebruikt hebben, staat er dan weer niet op. Wat weer jammer is. Oh, staat er wel op. Sorry. Centennial, Idaho 7 en Chinook. Ik ben heel benieuwd. Hele leuke serie. Ja, tot nu toe is het elke keer wel gelukt om ze te reviewen. Komt er lichtelijk uitzetten. Ik weet niet of je het kan zien. Gaan we maar snel inschenken. Voorzichtig. Ziet er inderdaad vrij. Nou, toch wel. Troebel uit. Met een, ja, een beetje een donkergele, licht oranje schuimkraag. Met een ja, vrij forse. Witte, ja, gebroken witte schuimkraag. Gele kleur natuurlijk bedoel ik. Echt lekker bezig. Ja, ziet er netjes uit. Heel mooi. We gaan snel even naar de neus. Licht fruitig, dennig, een beetje harsig. Ruikt lekker. Je hebt natuurlijk West Coast IPA's die echt zo helder zijn als ik weet niet wat. Maar deze is dan een heel klein beetje hazy. Ik kan er eigenlijk niet doorheen kijken. We gaan even kijken wat hij doet in de smaak. Proost. Heeft zeker een hele mooie bitterheid die heel erg lang blijft hangen. Een beetje dennig, een beetje harsig. Mooie bitterheid die echt heel erg lang blijft hangen. Als je de slok al doorgeslikt hebt, blijft die heel erg lang in je keel hangen. Wat heel erg fijn is voor een West Coast IPA, vind ik. Ik proef hem nog steeds. Geweldig. Echt heel erg mooi gedaan. Het drinkt heel erg lekker weg. Een mooi mondgevoel. Een beetje grapefruit. Mooi harsig dennig. Een mooi mondgevoel. Hij is echt leuk. Ik vind hem echt heel erg leuk. Wat ik dan misschien nog leuker had gevonden, was dat hij gewoon een crisp, clean, echt oldschool West Coast IPA was geweest. En niet zo troebel zoals dit. Als je dit ziet, ga je er niet vanuit dat dit een West Coast IPA is. Althans, dat idee heb ik dan. Dan had hij echt helemaal geweldig geweest. Maar qua smaak is hij echt helemaal top. Ik had dan toch liever meer een heldere kleur gezien eigenlijk. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Is het de verkeerde West Coast IPA? Zeker niet. Hij is echt lekker qua smaak. Is echt prima. Hele mooie bitterheid. Beetje harsig dennig. Klein beetje grapefruit. Prima. Wil je de score weten? Ga even naar een tab. Daar kan je mij vinden. Ik ben ook te vinden op Facebook, Instagram en TikTok.
Dit was hem weer voor deze review. Ik hoop het snel. Cheers.